leuk dat jullie weer kijken naar Caravan Kamperen, een nieuwe video. En een nieuwe sticker op de bus van ons YouTube kanaal. Vandaag gaan wij onze tochtstrips daar onderin, onze tochtstrookstrips gaan wij, hoe noemen we dat ook weer, modificeren. Gaan we modificeren. Onze hulp in bange dagen is daar. Dag Maarten. Hallo. Hallo. Waar gaan wij naar aanmaken? Wij hebben hier aluminium, nieuwe aluminium strips. En dat gaan wij doen omdat de originele van plastic zijn. Ik maak even een zwaai. Ze zijn van plastic. Zoals je ziet is het daar al helemaal stuk. Zijn ze uitgelubberd. De tochtstrook komt daarmee naar beneden toe. En dat gaan we nu veranderen. Dus we gaan er aluminium aan maken. Zodat deze mooi sterk en stevig is. Nou, dan gaan we maar eens mee beginnen. Wat hebben wij nodig? De strips. En we gaan ze eraan kitten met een high-tech kit. Dat moet volgens ons voldoende zijn. Ze kunnen er zo op een of andere manier in. Dan kunnen ze. Kijk, dat past al. Het is mooi aluminium op kunststof. Het zit er mooi vlak aan. We hebben nog even gedacht om, om de schroefjes doorheen te doen. Maar volgens ons is dat niet nodig. En dan hebben wij straks aluminium tochtstrookprofielen eraan zitten. Die je zo 1, 2, 3 niet kapot loopt. En 4, 5, 6 ook niet. Nee. Toch? Nee. Nou, we gaan beginnen. Ja, ik denk dat die wel wat verder terug mag. Ja, maar door hem proberen we het toch in. De rim ietsjes aanviel. Ja. Zo kan het. Nou, dan gaan we het zo doen. Toch weer vast? Ja, we houden hem vast. Tot daar. Tot daar moet hij. Ja, een keer met de in- en uitstappen is, de, is dat profieletje wat je hier ziet is al afgebroken. Dus als je er nu een tochtstrook in doet, dan gaat hij altijd hangen hier. En hij hing hier al, omdat het uitgelubberd is. En volgens mij hebben wel meer kervers daar last van, als ik dat zo op campings bekijk. Dus, ik hoop dat jullie er straks wat aan deze video hebben. En dan kan je het spul modificeren. Het spul is gewoon te koop bij Obelink. In de winkel zijn stukken van 2,5 meter te koop. Via het internet een meter lang. Ze versturen ze niet langer dan een meter. Dus als je ze wil hebben, moet je even naar Winterswijk rijden. Nou, dan gaan we de andere kant even doen, hè, denk ik, of niet? Ja, maar dan moet je hem hier even vasthouden. Ik hou hem hier even vast. Want meten is weten. Gelijk met die oude hier? Ja, dat kan toch, of niet? Nou, dan gaan we dat doen. Dan gaan we eens even slijpen. Of zagen. Of zagen. Of zit er streven? Daar. Eigenlijk aan de voorkant ook niet zetten, anders zie ik er nog geen bas van. En ik blijf hier dan niet. Het is nu niet haaks meer. Iets meer zicht op. Oh, dat brengt nog wel. Oh, dat was één.
weet dat niet meer. Even met de bottenvel erbij. Even de bramen eraf, zodat je de stoffen ook niet aan God trekt. Een beetje afwielen. Hartstikke mooi zo, hè? Ja, maar die andere kant ook nog even bij af. Perfect zo. Een beetje naar rechts. Maar je moet kijken daar of we hem nog vanaf daar hier nog heen willen. Nou, een stukje nog. Voor mij door streepjes nou toch? Ja. Nou, is het meer goed. Ja, zoals je ziet met een hobby. Blijf je aan het hobbyen. Koop je een hobby. Dan heb je een hobby erbij. Of niet, Maarten? Hey, met een hobby. Koop een deadlift. Dat moet je ook met hobbyen. Spoel dat weer ook al. Ontvet. Lekkere pepermuntjes, hè? Ja. De echte willemijntjes. Ja. Echte willemijntjes. Wat doet er ervan? Mooi. Dat bleef wel af naar. Nou, dan moet je het zo goed. Oh, wat nog. Happy shit, man. Nou, zoals je ziet, zit hij er al aan de één kant. Mooie aluminium strip. Als je niet beter weet, dan zou je haast denken dat het gewoon origineel is. Originaal affabriek. Was het maar affabriek? Ja, was het maar affabriek. Goede high-tech kit erachter. En het resultaat zien jullie wel een keer op de camping. Wie was hier ook alweer de verteller? Ik ben toch die te vertellen. Hij is de verteller. Nou, half uurtje werk denk ik. Strippen zitten eraan, gekit. Even wat houten balkjes eronder voor de steun. Dat kan mooi blijven zitten vanavond en vannacht. En dan ben ik verlost van die plastic stripjes waar de tochter op in moet. Mooi aluminium eraan, lekker stevig. Beunig werk op Sint-Wens. De holle wie van. Waar die? En we gaan nu aan de koffie. Waar die? Ja, lekker. Uitgehobbied even. Tot nou weer wat nieuws opbrakken is. Maar ja, dat zien jullie vanzelf. Wat doen jullie lang? Denk het ook niet. Nou, dan zie je hier het eindresultaat van het vervangen van de strip voor de tochtstrook. De aluminium strips doen eigenlijk prima hun werk. Ik zal er even een beetje langsheen zwaaien. Zoals je ziet zit het er perfect aan. De aluminium strip ook. Het zit muurvast erop gekit. De strip kan je er ook niet meer uittrekken. Ik ben er wel tevreden mee zo. En dit is beter dan die affabriek plastic dingetjes. Ik had ze nog iets in kunnen korten, dat we ze wat af hadden kunnen zagen. Daar waren ze nog iets hoger opgekomen, maar ik vind het eigenlijk niet... Niet heel storend zo. En als je het niet weet, dan zie je het niet eens.
Ja, voor deze krijg ik nog, komt nog eentje met een koppelstrook hier, zodat je hem vast kan maken. Van Eurotrail, maar die dingen zijn momenteel gewoon overal uitverkocht. Maar goed, even, het is nog 3 weken tot de bouwvak, dus misschien dat we hem nog ergens een op de kop kunnen tikken. En anders dan gaat het maar zo. Ik heb het altijd zo gedaan met deze, dus dat zal nu ook wel gaan. Maar je kan hem dus ook heel mooi krijgen met hier ook een pees en dan kan je hem koppelen via de koppelstrook. Nou, ik zeg dat het wel geslaagd is. Het zit er mooi aan. Hoi, leuk dat jullie weer kijken. Het is vrijdag, middag, avond. Hij staat weer aangekoppeld. We gaan zo een weekendje naar Lemelenveld, niet zo heel ver weg. Er staat een oud collega van mij. Heb ik ooit de tent opgezet en meestal gaan we er altijd een weekendje naartoe. Dat is nu dit weekend aan de orde. We wachten nog even op Daan, die had nog een feestje van school. Alles is klaar en als het zo aangekoppeld is, dan kunnen wij weg. Wij rommelen nog wat aan in de caravan. Het meeste zit erin. Koelkastje weer gevuld. Wachten op Daan, hè. En dan ja. Gaan we lekker naar Leemen. Het belooft mooi weer te worden. Van begrepen is dat ze naar school fietsten en daar nog een ijsje gingen doen. En okay. Daan zegt gewoon van, nou, ik wil naar de camping. Dus nou, die zal er zo aankomen. Alles is gereed, aangekoppeld. Stekker er nog even uit. En dan toeren we naar Lemelen. Lemelenveld. Is niet zo heel ver. Lemelen is het toch? Of Lemelen. Of Lemelenveld. Nee, Lemelenveld toch? Lemelen. Doet er niet toe. Ik weet de weg wel, dus het is 25 minuutjes rijden. Dus is niet zo heel ver. En dan gaan we daar eens even kijken. Goed aan. Als je mij er even uitlaat. Nou, de handel even neergezet. Luifeltje uit. Gezellig kleedje erbij. Het is fantastisch mooi weer. Dat is het. Ondergaande zonnetje achter mij. We staan op Erve Aaftink in Lemelen. En we staan er mooi bij. Plekje 22. Het zijn mooie grote plekjes hier. Elektrisch erbij. Nou, die kunnen wij heel van het weekend wel maken. Vermaken. Wij gaan even. We gaan ons even douchen. Dat doen we. Het was toch aardig warm vandaag. En zweterig weer. Dus. We springen eens even onder de douche. Het bedje hebben ze al naar beneden gedaan. Aircootje staat te snorren. Dus vanavond lekker fris het bed in. Maar goed, eerst even lekker douchen en dan. Dit is altijd zo handig, vind ik. Wegwerp washandjes. En wat is daar handig aan? Nou, je hebt geen natte washandjes wat in je was ligt. En Nee, dat is waar. Ja. Maar of het zo goed is voor het milieu, dat betwijfel ik. Maar goed. Zo, is weer heerlijk gedoucht. Gaan we even een filmpje maken van de douche. Komt nog wel. Er waren nu te veel mensen. Maar we zijn weer lekker fris. Op deze warme dag. Hè? De jongens hebben al gezwommen. Heerlijk. Het is heerlijk water. Of niet jongens? Lekker water? Ja. Nou, vooruit. Jij gaat ook nog. Ja, ik ga hem ook zeker weten. Oh, er zit nog wel in de koelkast. Ja, wat moet ik nou eens vertellen, hè? We gaan eens even wat drinken, want het is dustig weer. Het is hier koud. Het is hier heerlijk. Dat is het. Altijd een groot contrast tussen Helene en mij. Ik ben altijd heet, airco aan en zij doet straks elektrische deken aan. Hè? Het is 32 graden buiten. Mooi.
oude film aan het kijken van vroeger. Van Muller. Wat gaan wij doen, Daan? We gaan een spel spelen en waarom staan hier maar 3 stoelen? En welk spel gaan we spelen? Dobbel. Laat maar eens even zien wat het is voor spel. Ja, mag zal ik het ook uitleggen? Ja, doe maar eens even. Kijk, het is een heel leuk spel. Zeker een aanrader. Het heet het Dobbel. Het heeft allemaal verschillende vormen. Ja, hoe wij het altijd spelen. We hebben de waterproefversie, hè? Oh, de waterproefversie. Kijk, je hebt hier een kaart. Iedereen krijgt ieder zijn kaart en je hebt een beginnerskaart. En op deze staat precies dezelfde. Kijk. 1 ding. Deze is hetzelfde met die. En als je die dan hebt, dan leg je hem erop. En dan zeg je wat het is. In dit geval is dit denk ik octopus of zo. En dan leg je hem erop. Nou, dan heb je de volgende kaart. En er staat er weer 1 op. En zo gaan we door. En wie er als eerste af is, die heeft... gewonnen. Nee. Die als eerste de kaarten op heeft, heeft gewonnen. Ja, dus die er als eerste van alles af is, ja, die heeft gewonnen. Ik ga lekker schrijven. Nou, kaart uitdelen. Doe jij dat maar even. Daar heb ik ervan geleerd. Oké. Okay. Ben u klaar? Ik ben klaar. Zijn jullie klaar? Jazeker. Oh. Jullie, ik denk het wel. Ik denk dat jullie ook klaar zijn. Oké, 1, 2, 1. Misschien moet je iets dichterbij. Ik zie het nu al niet. De emmer. Oh. Ik weet niet wat het is. Wat is het? Ja, zeeegel, denk ik. Oké. Een spijkerbal. Ja. Ik wil niet zo snel gaan pandelen. Goedemorgen, Daan. Goedemorgen, pap. En de kijkers. En de kijkers. Hebben we lekker geslapen? Oh, ik heb heerlijk geslapen. Op Erve Aftink. Ja, hè? We werd wel heel laat. Heel laat, ja. Daar verstopte zich nog heen. Voor het licht. Voor het licht. Zo. Camping 6 ampère, ja. Airfryer, ja, 1500 watt. Ging dit niet helemaal goed, dus. De stroom ging erachterheen. Maar we hebben inmiddels weer erop. Jo. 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 Heerlijk aan een ontbijtje, hè? Ik heb mijn haar nog helemaal. Oh, maar dat zit wel. Nee, maar ik ook niet. Jij ook niet, jij hebt al gezwommen. Ja. Daan is al in het zwembad geweest. Lekkere krentenwegen. Ja, is lekker. Heerlijk. Ja, we hadden 6 ampère, dus stroom ging niet helemaal goed met de airfryer. Het is 1500 watt airfryer, maar dat, nou ja, even op de andere manier de broodjes bakken. Dus we gaan maar eens aan een ontbijtje beginnen. Koffie erbij. Niels, ga je ook even lekker eten? Ja, dat zijn je pas daar zo. Ja, Koelkast moet weer aan, hè? Is lekker water, jongens. Is lekker water. Met z'n allen naast de taal op de glijbaan. Dit is het zwembadje op Erve Aving. Het is niet zo heel groot, maar wel lekker om... om af te koelen en even heerlijk te zwemmen. Hupsakee. Dit is de plattegrond. Ze hebben hier een groepsboerderij nog en een familiehuis. Ja, kampeerplekken, woonhuis, groepsboerderij, familiehuis. Schoolkampen gaan hier ook veel naartoe. Kijk, dat is dat evenement wat hier naast is. Nou, ik denk, wat ik zo zie, is het 33 campingplaatsen. Mooie ruime plekjes. 6 ampère stroom. Een klein speeltuintje. Nou, zoals je ziet, daar het zwembad. En daar een familiehuis. Die daar buiten heerlijk zitten te vertoeven. Even editing, you know.
was even met de drone rond geweest. Even een klein filmpje maken voor mijn collega. Zodat je dat kan zien op YouTube. Dus even onder een andere naam. Edit by HNA. Oh ja. Dus. Toilet gewoon. Links is de dames. Daar hebben we het afwasgedeelte. Gezellig. Hier is de wasstafette. Wasmachine, drogertje, strijkplank. Nou, zoals ik al zei, daar de dames. Nog een baby room met een bad. Ik vind het hier zo leuk aangekleed. Echt heel gezellig. Een kast met allemaal boekjes en vogeltjes. Om de omgeving van Ommen te ontdekken. Leemelen natuurlijk. De wastafels. Douches. Toiletten vier. Allemaal keurig uit. En dan hebben we hier nog een wastafeltje.
Oh, wat is die heerlijk. Nou, dat is vriespunt, blijkt wel. Oh, dat is die fijn. Ga even kijken hoeveel graden dat is. Ja, wat daar ook komt. 18 graden. Dat is die 18 graden. 8,5. En dat is de koude lucht die eruit komt. Heerlijk. Appeltje. Appeltje kaneel. Of appeltje kameel. Lekker. Daar ligt nog steeds de windspinner. Dus mocht je interesse hebben, dan zet het onder in de comments. En dan, nou, we verloten er wel een. Voor wie het leuk vindt. Thuis hangen ook nog hele grote mandala's. Zetten we ook een keer op een video. Dus mocht je die ook leuk vinden. Ja. Zet het in de comments en dan, dan sturen we ze af. Af. Nou, jump. Oh, die grond. Hallo. Het, en nu jij. Oh. Papa, nu doe je in één keer vloed. Staat erop. Maak je klaar. Je hoort het, mama is niet veilig. Pap, doe het maar. Nieuw zeg het eerst. Wat? Weet je zeker dat je daar gaat staan? Ja, dat is okay. Daar is ze zeker van. Niet doen, Niels. Wacht, ik weet niet of het. Nee. Wacht, ik ga het heet. Oké. Daar komt Niels aan. Deze inhoud. Ja. Eens kijken, dan kom ik er niet eens in. De bus is echt warm. Waarom doe je dat? Dan trek ik de rem eruit.
Dat zou je inbrengen. Nou, dan zet de bus maar even hier weer. Nou, ik denk dat we de vlog maar af gaan sluiten, hè? Gaan we hem afsluiten? Ja. Ja. Nou, dat was weer een weekendje. Ja. Alweer een. Wel een bloedheet. Bloedheet weekend. En dat was als Daan is. Jongens zijn doodop, Daan is ook doodop. Komt heel slecht weer aan, dus daarom zijn we ook naar huis gegaan. Daan wilde wij op. Kom maar tussen ons in staan. Zo. Maar nu sta ik er alleen op. Dus nee hoor. Nou, bedankt voor het kijken. Ja, bedankt voor het kijken. Like en abonneer en tot de volgende keer. Oh, dat was een hele snelle. Nou ja, like, abonneer. En tot de volgende keer. En tot de volgende keer. Met een belletje mis je niks. Doei, doei.